In de Meitietszwalker zwalkje wij in 6 afleveringen door de Frieske Meitietsnatuur. En dat doen we net alleenig, maar met beheerders en orenmeesten die het hadden thuisvielen in die natuur. Welkom bij de derde aflevering van de Meitietszwalker. En we zwalken dit keer oer het wetter in een van de grootste leegveen-sompengebieden van Europa. De Oude Veen, een nationaal park. Anton Huytema, boswachter het Friese Veer. We varen hier terug Nationaal Park de Oude Veen, een leegveen-sompengebied. Hoogsoorten van gebied in het ijs. Nou ja, de Oude Veen, dat is een sompengebied van ongeveer 12.000 hectare. Dus qua oppervlakte groot en een van de wichtigste sompengebieden van Noordwest-Europa. Nou ja, en dat is een gebied met een grote variatie van verschillende landschapstypen. Van sompenbosken naar Ruitland, naar Simmerpolders, naar Gaaslanden. Nou, en dat is denk ik het mooie en de kracht van de Oude Veen. Die variatie van landschapstypen, die biedt ook een grote variatie van vogel- en plantensoorten. En dat is denk ik de kracht van de Oude Veen, het unieke van de Oude Veen. Als je ziet naar de wetterhuishouding van dit gebied, dan liggen aan het omringende gebied een leger qua wetterpeil als dit sompengebied zelfs. Had het nog gevolgen voor de kwaliteit van het wetter die je nodig gaat om bepaalde soorten planten hier te houden? Nou ja, dat heeft direct zijn invloed, dat is duidelijk. Hè. Vroeger weer de Oude Veen weer meer een spaarbekken, zeg maar, voor alle totalige wetter uit omjouwing dat roen hier heen. Nou ja, dat is nou krijgen om. Het water dat rent nou eerder uit de Oude Veen naar Boetentas, zeg maar, naar het landbouwgebied, omdat daar de pijlen volle leger binnen. Dus ja, dat loopt sowieso onder het water hier in de Oude Veen. Dus, en de kwaliteit gelukkig van de boezem die wordt ook steeds beter, dus het boezemwetter wordt steeds kleiner. Alleen nog het gebiedseigen water, zo neemt de kwel, wat vanuit de hegere Zaangroen hierheen stroomt, ja, dat wordt vaak al futvangen in het landbouwgebied wat ervoor ligt. Dus dat komt steeds minder in het gebied, zeg maar, naar binnen toe. En dat heeft bos invloed op hele karakteristieke soorten die daar afhankelijk van binnen. Een van die kwaliteitskenmerken is dan het voorkomen van de bijgelijks de liepenblom. Je hebt dan begreep ik bij meer boetlon. Boetlon vindt het loon dat je iets in de juiste winter en maait het redelijk splist hier. Maar er is hier nog wat? Nou, we hebben hier in de Oude Veen gelukkig nog een paar hoeken die winterdag gewoon vrij voor de boezem liggen. Dus als het boezempeil omheen gaat, dan stroepen die stikken ik onder. En zakt het de boezem weer, dan rent het water ik weer aan. Dus er zit dynamiek in. Nou ja, en dat soort gebieden, ja, die zijn als groeiplek voor de liepenblom wel noodzakelijk. Nou, en we hebben hier nog één plekje in de Oude Veen waar die naar groeien, dus dat is wel heel uniek. Doe maar even check. Op die randen. Oké, dat werd het daar. Ja, we zien of we ze vinden kennen. En we hebben net onderwijs van Gladys Stiel al geleerd. We zetten hak niet zo. Wat zei je? We zetten hak niet zo. Ja. Volgens mij zie ik er al wat. Ja, ze moeten hier op een randen staan, Remco. Hier middenop is nog wat te wierd, de rand weer wat droeger, dus dat is bij uitstek het groeiplek. Nou, kersen haast net mis om deze tijd van het hier. En die mooie peerse klokjes. Maar die gemarbelde structuur erop, vandaar ik een beetje vorm van het leerpaai, dus vandaar ik een beetje de naam leerpenblom. Nou, in bloei valt die heel bot op, maar als ze net bloeien, dan vies ik nauwelijks. We zeggen nou benamd de boppenkant, maar is van binnen ook mooi? Ja, daar zit natuurlijk het voortplantingsorgaan, hè. Daar zitten de meeldraden erin, in de binnenkant. Dus die zit heel mooi verstappen in het klokje zelf. Dus, nou ja, en de insecten die moet ik van onderop erin. Dus, als je kan ik in schoolplak. Ja, dus nou, ze brood het stoom mogelijk mooi droeg. Dus in principe kennen insecten nou, ze altijd deze bloemen bestoven. Hij verlengend werk, zeg ik, Anton. We ben bij het nest van de zeeheren. Dat je nou al 3 hier zitten. Waarom zitten ze krijg hier? Nou ja, dat is juist de mooie grote BM. Ze maakt zich gans nesten. Dus ja, ze hebben ook grote stevige BM nodig
om het nest in te maken. En boven dat zit je midden in de polder, dus ja, haast tafeltje dekje, hè. Mooi bij het water. Nou ja, voor die oude protte vis komen jong en als ze haast de pieken wat groter binnen, nou ja, dan ben er ik jongen geworden. Nou, die haar hier een prot in de polder staat, dus wat dat onbelangrijk is hier een ideaal plak van. De zee en wat ik wel de vleende doorneemt, nou ja, ze hebben spanwieten tot 2 meter, dus ben grote vogels. Er is een keer een buis die maakt er ik nog wel graag zijn wat omheen vleien en kraaien om ze wat te nadoen. Nou ja, een kraai is zeker redelijk groot, maar als je niet ook een zeearend zegt, dan is krekkenvleenter een protterneest. Maar ja, het zijn echt grote vogels. Mijn eerste herinnering is eind 50 jaar dat ik hier slepte op een boerderij midden in een Durkspolder. En dat ik de bepaalde ervaringen onderhouden, vooral met onwaar, hietwaar. Dan lijst er alleen nog als jonkje op zijn zolder. Ja, dat was soms wel beangstigend. Die plaats die hadden ze op een gegeven moment gewoon plat gegooid. De boeren die binnen hier stappen en toen hadden ze de plaats plat gegooid. Ja, het is uiteindelijk een paradijsje, want dit is ik vind het een prachtig gebied. Er zijn meningen altijd verdeeld over, maar ik ben er wel mee omdat dit gebeurd is. Zo je leven er wat in, maar je had er dus heel wat van waarom kregen. Nou ja, je zit sowieso naar de laatste jaren de witte regers en leppelbekken, blauwe regers zitten erbij. Dus alles verskoot, het verhoor het alle jaar. En ja, er werd omdat precies in zet, zei ze, maar ja, de ene zei dit en de andere zei dat. Maar ik vind op zich wel een hele mooie ontwikkeling dat het verhoort. De otter, dat is nou het voornaamste waar ik van in de polder kom. Die otter is hier vrijwel in deze polder altijd actief. Dus in een van de gebieden, zei ik Sint-Vissegeer, werd ze eigenlijk altijd binnen. En dat verbaast dus, want we komen dus ik oerl in oude veen. Maar hier ben ze vrijwel altijd. Hier hebben we dus een vast paard van de otter. Die komt altijd van die kant en hij gaat hier altijd via de vaste route. Kan hem niet ook een hekken, daar kan ik hem omwezen en dan gaat er hier, gaat er door de polder, gaat er onder de kijkhutten terug en dan gaat er hoe het was. En zo volgt er alle keren hetzelfde spoor. Hey Anton, dan ben je bij een kolonie bedarf van Ielgoezen. Hoe varsk of nee is deze kolonie? Nou, deze kolonie dat is eigenlijk de tweede kolonie hier in de Harderveen. De eerste Ielgoezen die hebben in 1983 vestigd in de Prinsenhof. Met 12 breedperen. Nou, dat is heel goed uitgebreid. Binnen een periode ziet men op 1000 breedperen. En de laatste jaren hebben we weer een aanname van de bestaande kolonie, maar soms hier een straaifjouwer. Nou, je zit nog een Lietse eilandje waar dan PBM op staan en daar hebben de eerste Ielgoezen hun jurk vestigd in het Isaacswiet. En die zitten hier nu een jaar of 5 denk ik ongeveer. De Ielgoezen zijn nou ja, viskieters. Ze hebben heel sterk maagzoer, zodat ze die viskebonken ik voor een groot part vertaren kennen. Dus ja, die stront die ze vallen laten, die is ook rieselijk scherp en dan gaan op de deur en dan ben je er van. Dus eens ben ze hun eigen nest gelegen niet om het vutschieten. Ja, nou dat zou ik een reden wijzen kennen waarom er minder Ielgoezen in de Prinsenhof zitten, want die kolonie die zit er al haast 30 hier. Dus ja, daar ben heel soort bij hem gegaan en net meer geschikt waarschijnlijk voor die Ielgoezen de international en misschien dat ze daarom ook wel een hoge plakzacht hebben. Hey, hier een blomke. Oh ja. Daar is nog meer, wat is zo iets groot? Ja, dat is wel een bijzonder plantje. Dat is de Lietse valeriaan. Nou, een liedje er zeker. Ja? Hier heb knibbels, hè. Is. Oh, dan liet ze mooie fine blomkes. Mooie roze blomkes, ja. Dat is wel een hele kenmerkende soort. Van wierte skralige ijslanden. De toverst hier als boswachter, daar hebben we wel blij van. Ja, zeker.
En dat wie de meitijd-zwalker van deze week. Daar komt ik weer weer, dan zwalkje wij op de grens van Grenzeloon en Friesland in Nationaal Park het Lauwersmaar.